We hebben elke week een kikkerstelling. De kikkerstelling van deze week is: de jeugd gebruikt te veel social media. De kikkerstelling van deze week is: ik vind dat jongeren te veel social media gebruiken. Bent u het hiermee eens? Ja, als ze jonger zijn dan 10 jaar wel. En waarom vindt u dat dan? Omdat kinderen nog kind moeten zijn en moeten spelen, in de bomen klimmen, in de bossen spelen, in het zand spelen. Dus ik denk zo dat we ze wel moeten laten op die Facebook of zo eens laten, dat ze het leren kennen. Het is nu ene keer de vooruitgang, dus je moet wel mee. Maar ik denk 1 uurtje per dag vanaf ze 10 jaar zijn maximaal. En wat denkt u van de jongeren rond 15 jaar die echt heel veel opzetten? Wat vindt u daarvan? Nee, 2 uur per dag. Meer zou van mij zou ik niet toestaan persoonlijk. Oké. En je hebt natuurlijk ook allemaal met telefoons en zo. Dus ja, dan zit je er eigenlijk wel de hele dag op. Wat vindt u daar dan van? Nee, dat vind ik niet goed. Ik vind, zolang ze onder mijn dak wonen, hoeft dat niet op de telefoon. Kunnen ze gewoon op de pc en beslissen wij zelf wel wanneer die op en afgaat. Oké. Ja. En denkt u dat er ook voordelen aan zijn? Zeker. Zelf vind ik het voordeel om vrienden van vroeger terug te vinden. Als je dus afgestudeerd bent en dan later terug vrienden zoekt. Dat is echt wel leuk om die dan terug te vinden via Facebook. Ja, soms doen ze het inderdaad wel eens te veel. En waarom vindt u dat dan? Nou, ik ook zo heel veel van die spelletjes en die reclame. En als het echt nodig is, dan vind ik het wel eens leuk. Maar soms is het een beetje overdreven. En denkt u dat er dan ook wel voordelen aan zitten? Ja, de voordelen zijn natuurlijk dat je elkaar gelijk kan bereiken. Nou, ik ben het er wel mee eens. Ik vind dat er te veel gebruik wordt gemaakt van Facebook, MSN, dat soort dingetjes. Dus ik vind dat er wel iets te veel social media wordt gebruikt. En waarom vindt u dat dan? En is het nadelig? Of? Nou, daar wordt bijna nergens anders meer op gefocust tegenwoordig, hè, als op de telefoon en op de laptop, op de computer. Dus er is bijna geen tijd meer voor andere vrije tijdsactiviteiten. En denkt u dat er ook voordelen aan zitten? Absoluut, ja. Zoals wat dan? Nou, je krijgt tegenwoordig, ik heb zelf ook Facebook. Vermiste personen komen daarop te staan, dierenmishandelingen kun je op liken. Laatst is het heel erg op nieuws geweest van een vrouw of vrouwen, dikkere vrouwen die op een Shetlander rondreden, hobbelden, dierenmishandeling. Nou, er is dus via Facebook is dat wel meteen aangepakt. Dus dat zijn ook de voordelen. Ik vind het alleen maar goed. Oké, en waarom dan? Omdat ik bij dit bluffen. Oké, en denk je dat er ook nadelen zijn dan verder? Niet echt. Het ligt eraan, je kan zelf weten wat je erop zet. In principe wel. Ik ben het met de stelling eens. Te veel is misschien niet helemaal het goede woord. Ik vind dat de jeugd zich niet bewust is van de gevaren van social media. En als je het dan vergelijkt met het woord te veel, dan zit daar wel een combinatie in. Als je kijkt, trouwens ook volwassenen, als je soms ziet wat ze allemaal op Facebook zetten. Ik ben nu op vakantie, een heel simpel voorbeeld, maar ja, dan kun je bij wijze van spreken zo de deur openzetten voor iemand die kwaad wil. De jeugd, nou er zijn voorbeelden genoeg, hè? Feestje organiseren en heel de toestanden daaromheen. Dus het loopt in feite heel onschuldig, het kan grote gevolgen hebben. En nogmaals, de jeugd is daar zich onvoldoende bewust van. Ja. Nou, je ziet niet anders meer. Op straat, kinderen op de fiets, met één hand met de iPhone of wat dan ook. En de andere hand zitten ze erop te kijken, of de andere hand. Ze letten helemaal niet op het verkeer meer. Dus ik vind het gevaarlijk worden. En denkt u dat er ook positieve dingen aan zijn? Die zitten er ook wel aan, want het is natuurlijk wel handig als je de dingen overal bij hebt. Je kunt op elk moment informatie of wat dan ook krijgen. Maar het gaat nu te ver, denk ik. Veel te veel. En waarom vindt u dat? Nou, wij zitten denk ik wel een uur per dag op. Ja, hij doet wel een uur per dag, denk ik. Oké. Hij wil eerst op de computer en dan gaat hij pas buiten spelen. Oké, en denkt u dat er ook voordelen aan zijn? Er zitten ook voordelen aan, ja. Zoals wat dan? Hij weet er meer van dan ik.